Serie 36 is dé methode voor het vak Frysk. Voor klasse 1 bestaat de methode uit 36 lessen, verdeeld in 6 thema's. Er is een leerline van VMBO en een van HAVO-VWO. De leerlingen werken op tablet, laptop of computer om verschillende opdrachten. Alle lesmaterialen kunnen vanzelfs ook op het grote scherm of digiboard gebruikt worden. Nou, ik vind nietjes smoren altijd wel een leuk woord. Ik vind het soms wel moeilijk, maar ik vind het ook wel interessant om een taal te leren. Pindakaas. Ik ben nog net super goed in schreeuwen of typen, maar ik ben wel leren. Ze werken met serie 36 aan haar leesbegrip, hark- en sjochvaardigers en aan het schreeuwen in het Frysk. Ook een wichtig pad van serie 36 is de aandacht voor de Fryske geschiedenis en cultuur. In combinatie met het tijdschrift Link is de methode modern en sluit het aan bij de beleving van de leerling van nu. Ik vind het wel leuk dat de bekende mensen niet staan, want dan herken je een beetje wat je aan het lezen bent. Serie 36 zit groot vol met verhalen en gedichten, filmpjes, versjes en spultjes. Ook worden er verschillende evenementen onder de aandacht gebracht, zoals festival en show. Ik vind het mooi als serie 36 dat ik heel makkelijk zien kan wat de leerlingen onderaan binnen. Gewoon real time. Door het volgsysteem GRIP is goed bij te houden hoe de individuele leerling dwaande is. In klasse 2 werk je de leerlingen aan projecten. Ze maakt je bij gelijk zijn eigen tijdschrift of lezen mij maar een boek. Dat nemen wij doch. Er wordt ook werken aan de taalvaardigers. Onder leer staan uitles en oefeningen op het meet van stavering, tijdwoorden en grammatica. In de game 2 Street bouwen de leerlingen aan haar eigen stukje Friesland. Dus de game ga ik eerst wel een keer bij hem zetten, dan kun je hem leren van de toets ervan. Bij 2 Street ben je met hier 2018, dat is zo'n 1000 uur van nou. Ze krijgen in het spultje yield van goed maken opdrachten. Door het adaptieve karakter van de game krijgen alle leerlingen opdrachten op haar eigen niveau te zien. En die oefeningen dat houdt hij altijd bij, dus of het voor de eerste keer, of voor de 10e keer, of voor de 100ste keer. In de komende jaren zal serie 36 uitbreiden worden tot de methode voor een teruggaande leerling Frysk rondom het eindexamen.